Je merkt wel verschil als het wat minder materiaal is en goed materiaal is. De school claimt het materiaal online, dan krijgt het bedrijf dat het heeft aangeboden krijgt een melding en die neemt contact op voor het op te gaan halen. Het zijn soms andere werelden die elkaar moeilijk weten te vinden. We merken wel dat de kring steeds kleiner werd en we vinden het heel prettig om nou wat meer bedrijven te kunnen bereiken. Ook bedrijven die normaal niet zouden kunnen benaderen, dus dat maakt het wel super mooi. De vakmannen en vrouwen van de toekomst zitten gewoon nu op het VMBO. Een platform als deze kan ze op een hele eenvoudige manier al bij elkaar brengen met direct voordeel zodat de materialen gebruikt kunnen worden. Nou ja, heel fijn, zodat de kinderen wel goed kunnen leren om met goed materiaal te werken en niet dat het dadelijk ineens in het bedrijfsleven heel anders is. Ik vind het zeer belangrijk dat wij leerlingen de kans kunnen geven om met echte materiaal te werken en zoveel mogelijk materialen kennis laten maken. En met de leerlingen gaan we naar het bedrijf toe, dus we kunnen ook in het bedrijf kijken. Vaker krijgen we dan een kleine rondleiding of gaan we het magazijn in en daardoor halen we de materialen op. Dus de connectie met de leerlingen en het bedrijf is ook makkelijker te maken.